Doceides bij de presentatie van het eindplan, we hebben hier een wonder bereikt. Ja, dat denk ik echt. We hebben hier een brug maken tussen partijen waarvan we dachten, nou dat kan nooit. Ik had er wel wekker van lijn. Ja. Ja, want dit is natuurlijk een hele unieke situatie. Dit is in zijn geheel nog nooit gebeurd in Nederland, hè? Nee, dit is echt heel bijzonder. Dit proces is wel gebaseerd op methoden die gewoon goed binnen. Dat weten we ook. Alleen dat is nog nooit mijn zoveel mensen rond zo'n thema, mijn zoveel discussie, nog nooit bad. Van tevoren hebben we een idee hoe het worden zal. Komt dat idee dan aan het einde van de dag naar meer dan 12 woorden uit? Nee, ik heb heel nog geen idee hoe het plan eruit zeggen moest. Dat wist ik net. Dat is echt van die mensen, dat is net van ons. Nou, het plan dat ongeveer zo'n 3-tal kaders, had je al verteld. Kun je die nog eens een keer nemen? Die kaders, ja, dat is het financiële kader, dat het passen moest bij wat hier gebeurt in deze regio. Nou, dan weet ik het. En de wet. Ja, en de wet. Sorry, het is echt al let. Binnen die kaders bereikt, is het plan der binnenbleun? Het liekt er wel op. Maar ik denk dat sommige dingen nog gewoon betocht worden matten in de werkgroepen. Ja, maar dit is een basisplan, hè? Ja, dit is echt een basisplan. Meestal maar hiervan nu gewoon verder mijn oor. Dit is de verbinding die we nou maken hajoet. Maar enerzijds zijn mooi we hajoet, hebben we saait. Maar het oogsten, dat mat we gewoon nog dwaan mijn oor. Er is hier een plan gepresenteerd voor de doorstart van de Sionsberg. Hoe is dat op jou overgekomen? Ja, op zich heel goed, want van tevoren was ik nog wel vrij cynisch. We hebben natuurlijk uiteindelijk een plan ontwikkeld waar we heel veel inspraak van andere groepen, de huisartsen, de bevolking, Red de Sionsberg, de burgemeesters. Maar uiteindelijk weet je niet of als puntje bij het paaltje komt, de hele bevolking erachter staat. En ik ben dus heel blij dat dat uiteindelijk wel gebleken is. Ook wat we dachten, dat het uiteindelijk heel concreet was, dat de verreweg de overgrote meerderheid van de bevolking achter dat plan stond, ja. is op een hele unieke manier gebeurd door hier vandaag met 300 mensen te discussiëren over de plannen. Heb je zoiets eerder meegemaakt? Nee, natuurlijk niet inderdaad. Het is voor mij natuurlijk ook helemaal nieuw inderdaad. En daardoor des te leuker inderdaad dat het zo gebeurd is, ja. Wat zijn dingen waarvan jij zegt, nou dat viel mij vandaag echt in alle bijzonderheid op? Ja, vind ik een moeilijke vraag, want eigenlijk alles viel mij op en het was allemaal even verrassend. Wat mij opviel is inderdaad dat je heel lang kunt blijven hangen in allemaal vaagheden. En dat uiteindelijk dan de punten waar het uiteindelijk om gaat, dat die 6 uur lang niet over gesproken wordt. Dan in één keer het laatste uurtje, dan komt in één keer naar voren waar het uiteindelijk om draait. Kun jij in het kort vertellen voor onze kijkers wat het plan nou concreet inhoudt? Nou, ja, dat kan ik kort vertellen. Wij willen een doorstart maken met het ziekenhuis, maar wij willen dat in een hele rationele breedte hebben. Dat betekent dat als je gefragmenteerd enkele vakgroepjes laat voortbestaan in een ziekenhuis, dat het uiteindelijk niet rendabel gaat worden. Dan wordt het eigenlijk weer een mislukking. Dus eigenlijk hebben we gezegd van, toch hebben we een wat vollere breedte nodig dan bijvoorbeeld een Friese zorgverzekeraar zich voor ogen had. Maar juist om die duurzaamheid te garanderen. Dat wel met het oogmerk dat het rendabel moet zijn. En rendabel gaat het worden met dit plan wat er nu ligt? Ja, daar gaan we helemaal van uit. Want we gaan inderdaad ook echte criteria zeggen. Als iets absoluut niet rendabel is, dan moeten we het niet kunnen leveren. Want nogmaals, niemand zit in de hele bevolking weer te wachten op faillissement. Op wat voor termijn verwachten jullie dat dit plan goed kan draaien? Nou, we hebben zelfs heel concreet tijdstermijnen gesteld. We hebben eigenlijk gezegd de romporganisatie, zoals dat heet. Dat betekent eigenlijk vakken die nu al klaarstaan om maandag door te gaan. Dan willen we eigenlijk deze week van de zorgverzekeraar een handtekening hebben dat die mogen starten met de investeerders. Dan hebben we ook nog eigenlijk een wat breder scala van vakgroepen die klaarstaan met patiënten die kunnen komen. Met name polies draait het erom, die ook klaarstaan. En dat zeggen we, nou daar moet je dan 2 weken voor hebben, maar daar willen we ook mee starten. En dat zijn eigenlijk vakgroepen die allemaal in het verleden gewoon rendabel zijn gebleken qua poli. Hele belangrijke vragen hier in de regio zijn natuurlijk, komt bijvoorbeeld die ADOA, die acute diagnose- en opnameafdeling weer terug? En komt de dokterswacht ook 24 uur weer terug? Ja, inderdaad. Ik denk dat je het inderdaad als combinatie moet zien. Dus de acute dokterswacht in combinatie met de ADOA. Dat is dat mooie concept eigenlijk, dat wij eigenlijk de afgelopen 3 jaar al redelijkerwijs vervulden. Dus in wezen, wat we nu zien als een nieuw concept 1,5 lijns, vervulden wij juist een beetje. Nou, daar willen we op voortborduren, maar we willen het natuurlijk weer verder
efficiënt maken. En ons voorstel is ook weer om daar volgende week mee te starten. Ja, maar dan overdag. Dat kunnen we nog niet garanderen in de nachturen. Er is de afgelopen tijd veel gezegd dat dit de toekomst is van de zorg in Nederland. Is Dokkum, Dongeradeel, Friesland hiermee een voorbeeld voor de rest van de zorg die komen gaat? Ja, ik denk dat dat kan zijn als wij inderdaad, zoals we het nu hebben gepresenteerd, als dat doorgang kan vinden. Want we moeten natuurlijk uiteindelijk, dit is het plan van de bevolking, maar de partijen die erover gaan, moeten natuurlijk ook het belang ervan inzien. Als zij het belang ervan inzien en daarmee meegaan in het plan dat we gepresenteerd hebben, dan denken we juist inderdaad dat het voor hun, de ziektekostenverzekeraar, een succes wordt en dat het een voorbeeld kan zijn voor de rest van Nederland. Ja. Jullie hebben vandaag ook nog met de kopers discussie gehad daarover. Dan heb ik het over Cardiologiecentrum Nederland, DC-klinieken en Zuidoostzorg. Die staan hier ook volledig achter? Ja, die staan, nou, dan moet u het eigenlijk aan hun vragen. Maar ik kan trouwens voor Zuidoost kan ik het niet vertellen. Maar de investeerders natuurlijk van de DC-groepen en Cardiologisch Centrum Nederland hebben we al gesprekken mee gehad. En die staan, moet ik zeggen, wat mijn indruk is dat zij juist heel open staan voor de initiatief dat wij gepresenteerd hebben. Want als zij er helemaal heel negatief over waren, ja, dan hadden wij al heel argwanend dit kunnen presenteren. Maar we hebben dus wel het gevoel dat we de steun hebben van de investeerders, ja. Ik praat met een tevreden mens hier. Ja, je praat met een tevreden mens. Uiteindelijk moeten we wel, voor de toekomst, moeten we even kritisch blijven kijken of het ook uitvoer kan geven. Nou, bestaat degene wens die mij dit planje presenteren had bij de eindpresentatie. Wat mij betreft de belangrijkste punten in dat plan? Ja, de belangrijkste punten is heel kort en krachtig veiligheid in de zorg. Veilige zorg dicht bij huis. Nou, ja, ik hier en daar al de vraag van mensen die 24/7 zorg, die vinden wij net echt weer waarom in dat plan. Klopt dat? Nou, die 24/7 zorg die zit wel in het plan, maar we hebben net alle details hier daar hing je nog alle flappen achter. Maar er moest onderscheid maken tussen wat de dokterswacht doet, dus de huisartsenzorg, en de spoedzorg. En de spoedzorg, daar hebben we wel ideeën over, maar die moeten we nog in werkgroepen uitwerken. Ja, dus zijn ze nog in werkgroepen uitwerken. Dat betekent dus dat het plan wat je leidt een basisplan is om op verder te werken? Ja, we moeten zo gauw mogelijk hier in Dokkum van start. Want hoe langer het wordt, hoe meer centen als het kost. Dus als we maandje aan het werk kunnen doen, dan kunnen we voor centen verdienen. En dan heb je daar al gauw achter eind van de maand in uw beleving een prutte specialismen achter. En functionaliteiten. Waarom Sjoerd op deze dag best tevreden? Ja, ik ben heel tevreden. Ik denk, kijk, het is echt een unaniem gedragen plan en het is geweldig. Honderden mensen en uiteindelijk zijn er 2300 mensen hadden er al mij op. Hier weer een dikke 300. Er is consensus bereikt. Het is echt fantastisch. Wat we mij doen aan de kapers en de nieuwe organisatie. Hoe hast u deze dag beleven? Moeilijk, beteden, vermoeiend, maar telkens wel hoopvol. En bij velen denk ik wel aardig dat het de goede kant uit gaat. Zo. En dat jou dan denk ik wel kracht om terug te gaan. Hè? Dus, maar je staat net al in. We hebben Anke Bielsma, die reservespreker, die had een keer van mij even. In ieder geval, zodat ik even weer opladen kon. En zo hebben we een mooie afwisselen en dat ging goed. Ja, er lijkt nou een plan. Hoe stie je hem daar als Rettensielsberg zien hoor? Wij hebben altijd zijn dat het plan van de medisch specialisten, dat we daar achter staan. En dat het voor u dat het plan weer van de Sielsberg. Nou, dat plan is het plan van de bevolking. Man. En nu is de taak van de Friesland om zo gauw mogelijk die handtekening te zetten. Voor de laatste maand die hem nu dat kan, zodat het spel los kan. En dat het er weer draaien kan. Maar ook dat de oorlogszorgverzekeraars zoals DSW, dat die nou voor de dag ook maar in de hele planning meelutsen worden. Want die moet aan extra werk inkepen. Dus die moet ik weten wat er is. En die willen echt aan mij praten. Alleen het wie nou telkens nog in Friesland, maar dat die de handtekening zet had, dan is dat klaar. Wij kennen maar als een organisatie die vanuit het positieve wijk in wil. Wie er nou echt nog een kritische noot voor Joert en voor het plan wat je hem gaat? Ja, ze had weer een vermoeiende dag, dus ik weet net in hoeverre het emotioneel is, maar nee, ik geloof net dat de eerste gedachte net, nee, maar misschien de gedachte maar was dat weet ik niet, maar wij zijn eerst positief voor dat het plan van de medisch specialisten dat het er ook al is. De Sielsberg moet blijven is een feit. Bijna.
Bijna. Dat hing het nog van de Frieslandse hoofdverzekeraar. Die zijn handtekening zet onder de inkoopcontracten. En natuurlijk van de nieuwe eigenaar van de gebouwen. Ja, als die toren hoge huur vragen, ja, dan wordt het ook niks. Waarom is gematigd positief? Meer is gematigd. De bevolking had Joert sprutsen. Wij willen zo'n ziekenhuis hier in Dokkum hebben. Dan kan Friesland dan net meer zeggen van dat willen wij net. Nee, dat kan het. Ze moeten ook gewoon zeggen van nou, klaar, de bevolking had nou duidelijk sprutsen. We zetten nou die handtekening. Klaar jongens, go hem gang. Betere bewijs van democratie besteedt er net als de die van Joert. Juist, dat bedoel ik. En naar die democratie moet ik luisteren worden. Het volk had sprutsen, dus moet het uitgevoerd worden.